Marlijs is niet zo goed als zij kan zingen. Dat wil toch wat zeggen, Patrick? Ja, absoluut. En ja, wat ik gezien heb is eigenlijk wel bijzonder. Want wat weinig voorkomt is dat mensen voldoende lucht in hun stem hebben. En dat geeft een ontzettend prettige smaak, prettige klank. En dat is wat zij heeft. En wat we ook niet moeten vergeten natuurlijk is dat het wel heel moeilijk is om jezelf ook te kunnen begeleiden. Hè, tegelijkertijd. Ja, geweldig, heel goed. Wie zit Akuchi Daku? Ja, ik vond het heel mooi. Ik heb opgeschreven, een heel mooi, zacht, lief liedje. Met heel veel tederheid, heel veel gevoel gezongen. Dus het ontroerde me. Ik vond het een heel ontroerend optreden. Ja. He was touched, he wants to take you home.